Leef Lui hier bij het vastelovensconcert van de Harmonie. Een avond aan het begin van, nog steeds een beetje van het nieuwe jaar. En dan weten we ook dat de vasteloventranche gaat te komen. En vanavond zult je zeker weten al in deze stemming komen. De Harmonie is compleet, de drummer is daar, de vastelovensvereniging is hier met alle prinsenparen. Geer zit er, de lui van de chaterie van achter het buffet, ook niet onbelangrijk. En één ding, je komt waarschijnlijk voor een man die op de fiche staat. Sjelle Jan. Maar Germ, dat jongen is krank. Och Germ. Ik stel voor dat we even een kwartiertje stilte houden voor hem. Maar dat maakt niet uit. Het heeft zeker niet aan de Harmonie gelegen. Ze hebben gisteren met alle, bijna wat zal het zijn, in 80 leden hebben ze gebeld. Konden ze geen krijgen en toen zijn ze bij mij goed gekomen. Dus vanavond zal ik door het programma leiden en af en toe proberen ook het mee te zingen met deze, wat ik nu al heb gehoord, prachtige Harmonie. Geef eens een applaus. Maar zo'n avond komt natuurlijk niet vanzelf. Je hebt een harmonie nodig, je hebt publiek nodig, maar af en toe ook het steun van verschillende verenigingen, maar ook zeker van de overheid en van de gemeente. En daarom zou ik hier wethouder Puschers even naar voren willen roepen, want hij heeft een ganse speech voorbereid, wie we gewend zijn. De wethouder. Ik geef je de microfoon en ik zou zeggen, daar zit de Harmonie, dat is het publiek, dat je het verschil even weet. Hè? Dames en heren, maak ik geen zorgen, ik heb een ganse speech voorbereid. Ik heb niks voorbereid. Onder het lopen werden ook al gezegd, maak het niet te lang, zeg maar niks. Dat zijn altijd van die geweldige welkomsttoespraken. Dus dat ga ik ook niet doen. Ik ben hier gevraagd om even te zeggen, want het organiserend comité had een fout begangen toen ze het gingen organiseren. Dan dat hoorden we op Nieuwjaarsdag, toen we hier met het nieuwjaar de stongen. En dat wordt dus eigenlijk zo, men had geldtekort en men had geen subsidie aangevraagd bij de gemeente. En dat zachten ze tegen mij en wie wij kunnen ze het beste subsidie aanvragen, dat moet bij mij. Dus, het hele orkest wat hierachter zit, dat is allemaal betaald. Dat heeft de gemeente betaald. Dat wil niet zeggen dat de drinken voor niks is, dat moet je zelf allemaal betalen. Maar als wethouder cultuur wil ik gewoon zeggen, dit is natuurlijk een goede organisatie en een goeie avond. Goed voor de start van de carnaval in Nieuwstad. Ik hoop dat je een goeie avond hebt. En ik moet dadelijk even wel naar Ooster, ik zal er nog even terugkomen, daar wordt de prins uitgeroepen. De hoogheid die de kerstverse prins van Nieuwstad is hier al aanwezig, dat heb ik al gefeliciteerd. Dus ik geef een goeie avond. Dat wil niet zeggen dat ik dat geef met u veilig de Harmonie. Maar ik doe dat met. En ik wens u veel succes en we zien ons later op avond. En voor de rest had ik eigenlijk hier geen rol. Helm me ook zo kunnen bedanken. Maar ik meen dat ik even naar voren moest komen. Ik denk dat ik genoeg heb gezegd. Prettige avond en tot ziens. En we zien elkaar nog. Wethouder Puschers, hartstikke bedankt dat je het mogelijk gemaakt dat deze avond toch zo schoon koos doorgaan. Laten we weer gaan met het concert. De vastelavond is er bijna. Laten we hem langzaam gaan invliegen met de Vliegermars.
mit mir. Droben, wo die Sterne stehen, wollen wir spazieren gehen. Schmeiß hin dein Gut und Geld, ein Fuß in diese Welt. In der Luft fliegt der Paprika, aus dem Himmel, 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 hurra! Mein Passagi, fliege, fliege, flieg mit mir. Droben, wo die Sterne stehen, wollen wir spazieren gehen. Schmeiß hin all dein Kot und Geld, eine Fußtrethese. In der Luft fliegt der Paprika, aus dem Himmel, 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 hurra! Ja, der Fliegermarsch. En als dan de vastelavond zo komt aangevlogen, dan hebben we toch zeker wel door bepaalde liever nodig. Laat ik daarom op deze bühne halen. Vastelavondsvereniging, carnavalsvereniging, de voetelaars hier uit Nieuwstad met hun prins Basteneesje en prinses Suzanne, jeugdprinsprinses paar prins Dirk en prinses Dirkje. Kom met de bühne op, jongens. Goed, we geven Ger het woord over aan prins Basteneesje. Ja, nu denk je, waarom moet hij gaan kallen? Nou, we voetelen niet het verrek op het dorp. Want onze spreekstalmeester was verhinderd. Hij had vanavond een uitroepen binnen familiekring. Dus het breidt zich alleen maar uit, dat prinselijk geweld. En bij hoge uitzondering, en speciaal natuurlijk voor de harmonie, zeg ik van nou, dan geef dat ding maar en dan zeg ik zelf het. En dat gaat meestal wel goed, niet zorg maken. Maar het is geweldig dat we hier aanwezig mogen zijn. We zijn zo'n harmonie. Vorig jaar de eerste keer. Toen was het al Hohendervel bij die Limburg avonturen. En nu wordt het Hohendervel en zelfs een heel klein beetje waterige ogen. Dit is zo schoon dat we hier op het dorp zo gaat schoons hebben. Dat, ja, het wordt nog 100 keer waarschijnlijk gezegd, oh dat ik strak en door al die andere lui wat gaat mogen zeggen niet. Maar ik denk dat dit vastelavondsconcert wat Geer nu voor de tweede keer organiseert met Lakverstatie, dat dat echt een enorme aanwinst is voor ons dorp. En daar kunnen we weer alleen maar ontzettend groot op zijn. En dat heeft ook de voetelaars besloten om, dat is nu toch, ik kijk even richting der kant. Nou, dan doen we dat nu, want ik denk moeten we... Luister, ik moet hun al, het programma gaat sowieso vanavond uitlopen, dan weet je dat al lu. Ik denk met 3 keer zo'n 10 minuten. En dat heeft te maken dat de adjudant er gans achter zit. En als ik naar wc moet, dan moet even de harmonie wachten. Want dan moet hij gans naar voren komen. Dus dan doe je die 10 minuten even voor jezelf. Ja? Dus dan gewoon je rommel gaat drinken of zo. Hè? De prins, jeugdprinsenpaar. Dan had je decreet, maar denk, kom ik de eerste keer, wat is het nu, in op een Nieuwstad, hè? Op een Nieuwstad. Dus meteen gedecreëerd. Ja, dank prins, hoogheid. Laten we ervoor een 3 krachtige laaf doen. Prins Bas. Voetelaars. Nieuwstad. Ik zou zeggen, een hele schone avond. Nu ik pas weer in. Oh, wacht eens even. Ik zie er nog een jeugdprins en een jeugdprinses. En ik ben niet van hier, hè. Ik kom van gans weer de weg. Ik kom van daar kan je zo goed. En nu heb ik wel bij ons in een gezet gelezen dat je hier jeugdprins en prinses zit geworden, maar dat je ook lid zit van harmonie. Klopt dat? Klopt dat? Wat speelt zich dan voor een instrument? Ja, ik trommel bij de drumband. Die trommelt bij de drumband. En die? Trompet. Trompet, ook bij de drumband. Doe trompet. Dus net geen meer als een trom, toch? Ja. Ja, nou, weet je wat? Ik zie er nu, je zit ontzettend muzikaal. Als we nu die grote eventjes van de bühne afschuiven, dan heb ik het meer ruimte. Gewoon, lekker ken je honger elkaar. En dan, weet je wat? Ik vind eigenlijk dat dit hier een beetje op een trompet leek. Vind je gewoon niet, Louis? Ja, hè? Nou, als toen eens even... En als
Deze dag is een beetje een dek uit als je net verpost is hier. En voor dich hebben we een trom, hè? Ja, maak er een trom van. En de gewoon voor gaat zingen over een bepaald landje waar het altijd feest is. Fiesta Mexicana. Wat wil met hè? Hossa, hossa, hossa. Fiesta, Fiesta Mexicana, heute gibt wir so einen Abschied für allen ein Fest. Fiesta, Fiesta Mexicana, es gibt viel Tequila, den glücklich sein lässt. Alle Freunde sind hier, feiern noch einmal mit mir, wir machen Fiesta, Fiesta Mexicana, weil ihr dann den Alltag die Sonne schnell vergisst. Adio, adio Mexiko, auf keinen Blasen zu dir zurück. Adio, adio Mexiko, ich grüß mit meinem Sombrero, die Quere, die habe ich so lieb. Fiesta, Fiesta Mexicana, auf der kleinen Plaza, da lacht man und singt. Fiesta, Fiesta Mexicana, wenn zuletzt der Tanz die Karne klingt. Juanita, Pepe, ja die zwei, sagen noch einmal mal goodbye, wir machen Fiesta, Fiesta Mexicana, was der Liebe uns so bringt. Adio, adio Mexiko, ich komme wieder zu dir zurück. Adio, adio Mexiko, ich grüß mit meinem Sombrero, te quiero, ich habe dich so lieb. Hossa, hossa! Fiesta, Fiesta Mexicana, bald schon wieder das hell, der Morgen ist nah. Und ich küsse Carmencita, denn ich weiß, die Stunde des Abschieds ist da. Weine nicht, muss ich auch gehen, weil wir uns ja wiedersehen in der Fiesta, Fiesta Mexicana, dann wird alles wieder so schön, wie wenn wir waren. La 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 la, ja la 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 la. La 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 la. Ja la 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 la. Hossa, hossa, hossa. Ja, zo'n muzikaal jeugdpresentatie kregen ze hier op een Neustadt nooit meer. Maar zo voor deze track ga ik voor lekker trompet spelen en trom spelen. Dat is wel chic dat toch? Wat is deze auto? Ruilen dan. Nou, weet je wat? Ze liggen niet en het begint te kriebelen en die wil ze meespelen vanavond. Ger, doe maar lekker. En hol ze maar lekker uit de maat. Dat vind ik helemaal niet erg. Probeer. We zitten hier kort aan de grens. Dus leek het de harmonie een groot idee om het liedjes te gaan zingen in het Dutch, of in de Duitse taal. In een dialect was die spreken zo ongeveer de ganse Duitsland her. Zullen we dat doen? Meneer de dirigent. Ook ja, sorry. Ook, ik ben het vergeten. Ik kreeg ze net. Hou nu een echte gepak. Inderdaad, want ik hoor nog het vergeten met de jeugdprins en de jeugdprinses. Heb je dat goed gehoord? Heb je hier een eigen liedje? Heb je een eigen liedje? Nee, dat geloof ik niet. Ja, echt? Ja, dan komt terug de bühne op. Waarom ga je ze dan zitten? Dan moest je blijven staan zeggen, want ik heb een eigen liedje. Ik zou zeggen, laat me horen.
vastelovend vieren, samen hier met dich, samen hier met dich. Wir gaan dansen, hossen, springen, samen hier met dich, samen hier met dich. Hey! Dat wordt een feestje, dat wordt een feest, hey yo, hey yo. Dat wordt een feestje, dat wordt een feest, hey yo, hey yo. Op een nieuw is cadeau. Kijk naar de bergen springen, hör naar de dakken zingen, ja, die is cadeau. Kijk naar de kenjer springen, kijk naar de wassen swingen, nu staat al, nu staat alla, nu staat alla, nu staat alla, alla, op een nieuw is cadeau. Kijk naar de kenjer springen, hör al de luien zingen, hier. Wir gaan vastelovend vieren, samen hier met dich, samen hier met dich. Wir gaan dansen, hossen, springen, samen hier met dich, samen hier met dich. Dat wordt een feestje, dat wordt een feest, hey yo, hey yo. Dat wordt een feestje, dat wordt een feest, hey yo, hey yo. Op een nieuw stad is cadeau. Kijk naar de bergen springen, hör naar de dakken zingen, ja, die is cadeau. Kijk naar de kenjer springen, kijk naar de wassen swingen, nu staat al, nu staat alla, nu staat alla, nu staat alla, alla, op een nieuw stad is cadeau. Kijk naar de kenjer springen, hör halleluja zingen, hier. Ja, nu hör halleluja zingen, hier. Ja, nu hör die kapellen spelen, hier. Hey, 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 hey. Ja, wir vieren de vastelovend hier. Dat is cadeau. Ik door de bergen springen, hör door de dakken zingen. Ja, hier is cadeau. Kijk al die kenjers springen, kijk naar de wassen swingen. Nu staat is cadeau. Kijk naar de bergen springen, hör naar de dakken zingen. Ja, hier is cadeau. Kijk al die kenjers springen, kijk naar de wassen swingen. Nu staat al, nu staat alla, nu staat alla, nu staat alla, alla, op een nieuw stad is cadeau. Kijk naar die kenjers springen, weer vieren vastelovend hier. Ja. Een lijntje voor prins Dirk en prinses Derkje. Geweldig. Pakt hij een scepter terug. Dus denk ik nu toch wel een schoons instrument wat ze in de henkels hebben. We gaan weer met een optreden van de drumband. Hier komt hij de bühne op. Dus ik weet even of we een beetje plaatje moeten maken voor een drumband. Ik zou zeggen, jullie wrijven in de heen. Ik heb ze nodig. Ja. Vervingen eigenlijk als drummend dat je heel zacht zit en klappen. Dus dat gaan we heel even proberen met u. 4 klappen het vuur en 4 klappen het na. En met zoveel man moet je helder als ons kunnen klappen. Anders doet je het fout. Ja? Gaan we hè?
Je zou het helder klappen als os. Ja? Doe we nog een keer. We gaan het zelf doen. Ja, dat waren de drumband. En ik kan ze zien wat ze met hun eigen lief en muziek eens maken. Of ze met die stumdays, met de hein, of knikkende knieën, wat dan ook. Muziek kent zich in het lief zitten.